Jelle. Het is Jos Cox of Thijs Verstappen. En we gaan voor Thijs Verstappen! Staat er op dit podium Thijs Verstappen met zijn adjudant Jelle. Ik ga de wunsch en ik geef de microfoon aan Thijs. Thijs, het woord is aan dich. Ja, fijn Frank. Ik heb me totaal gar niet voorbereid, want ik dacht dat dit toch helemaal gaat zijn, want ik vergeet toch alles. Ja, dat is weer niet. Goed. Ja, wat moest je zeggen dan? Normaal stond je aan de andere kant en denk ik van, nou, de prinsen zijn ook niks, want ja, ik heb precies hetzelfde. Goed gedaan. Ik weet het echt niet meer. Ik heb zoveel gedacht wat ik moet zeggen vanavond. Ik weet het echt niet meer. Hallo? Dat is gewoon te wachten dat je voor stond te kallen vanavond. Ik denk dat het gewoon één goed feest moet weer vanavond hier. En ik kan het beste gewoon onder mijn motto. Schuif in de kant, scepter in de hand, één goed feest in ons drakenland. En hier sloot ik me weer aan. Kapelmeester, het woord is